In de Wetteling vonden afgelopen weekend de clubkampioenschappen van Sint-Christoffel plaats. De bijna 500 turners voltooiden hun oefeningen voor de jury in de hoop de hoogste score te behalen. Ja, het is 3 jaar geleden dat we dat voor de laatste keer hadden. We hebben 2 jaar geen clubkampioenschappen mogen houden. En nu, vandaag en morgen, mogen we weer aan de gang. Dus dat is super fijn. En jij zegt 2 dagen, waarom? Voorheen hadden we 1 dag, maar dat was behoorlijk wat gestrest. Dus we hebben het nu uitgesmeerd over 2 dagen. En we merken nu al, ja, dat geeft nu al veel meer rust. Dus daar zijn we heel blij mee. Is dat een verdeling van groepen qua niveau? Ja, elk niveau, elk groepje zijn met 6 tot 8, ja, soms 10 personen of kinderen in hetzelfde niveau. En die strijden dan eigenlijk tegen elkaar. En bij elk groepje komt er dan een 1, 2 en 3 uit. En dan uiteindelijk dadelijk bij de hoogste niveaus komen er dan een clubkampioenschap uit. Of een clubkampioen. En dan heb je een clubkampioen bij de wedstrijden, een jongen en een meisje. En bij de recreatie heb je ook een clubkampioen, jongen en een meisje dadelijk uiteindelijk. Christoffel telt zo'n 350 jeugdleden die allemaal even enthousiast zijn over hun favoriete sport. Waarom ben je gaan turnen? Even kijken, waarom ben ik gaan turnen? Ik denk Epke Zonderland toch. Ik heb wel eens de Olympische Spelen gekeken en toen dacht ik, oh dat is leuk. Dus toen ben ik op turnen gegaan. Mijn tante heeft ooit geturnd, maar ik weet eigenlijk niet hoe ik eraan ben begonnen. Het is meer dat oma en mama geturnd hebben en dat ik daardoor sowieso als kleuter zijnde al aan het gimmen ben. Dus toen ben ik doorgestroomd naar wedstrijdgroep en toen ben ik doorgegaan. Dus dat is een beetje. Waarom vind je het zo leuk dan? Omdat je kunt je energie erin kwijt. Ja, en ik heb altijd heel veel energie en als ik dan ga turnen dan ben ik s'avonds heel moe en dan heb ik geen energie meer en dat is fijn. Het is gewoon gezellig, iedereen is gezellig en ja, ik heb er heel veel plezier in en ja, ik kan altijd gewoon mijn eigen ding doen en er zit ook uitdaging in en dat heb ik gewoon ergens nodig, zeg maar, ergens waar ik weg kan. Nou, het zweven op de rekstok, op de ringen, gewoon de nieuwe dingen doen, de hele tijd oefenen. Dat vind ik heel leuk om te doen. En heb je dan ook een favoriet onderdeel? Ja, mijn favoriete onderdeel is brug, omdat ik daar steeds nieuwe dingen kan leren. En ik kan er salto's vanaf doen en lekker hoog zwaaien. Ik denk toch wel de balk en de brug, want dat is gewoon, bij de brug dan kun je gewoon vliegen en dat voelt gewoon goed. En de balk, daar zit gewoon meer uitdaging in, want dan moet je blijven staan, dat is gewoon het doel, zeg maar. Brug, ja. En daar kan ik verschillende trucjes op ook. Hoeveel train jij dan? Ik turn nu 3 keer in de week, 6,5 uur per week. En ja, dat vind ik super leuk om te doen. Ik train 3 keer per week 2 uur. En volgend seizoen wordt het waarschijnlijk een half uur meer. Dus dan train ik 6,5 uur per week. En dan met school erbij, maar dat kan wel. 3 keer per week. En dan 2 uur per training. Vorig jaar bestond de gymnastiekclub 100 jaar, maar besloot de festiviteiten uit te stellen. Dus wordt dit jaar het 101-jarig jubileum gevierd met veel activiteiten. We hebben gewoon een hele hechte club vrijwilligersleiding en dat wisselt, maar er zijn toch eigenlijk elke keer wel mensen die opstaan uiteindelijk om te zorgen dat de vereniging kan voortbestaan. En we hebben ook heel veel leden, dus ja, in die zin zijn er altijd wel mensen uit die gelederen die dan opstaan om te zorgen dat we voort kunnen bestaan. We hadden eigenlijk vorig jaar een feest gepland, maar door de corona hebben we gezegd van dat gaan we niet doen, dat gaat gewoon niet. We willen echt kunnen feesten. Dus we hebben dit jaar echt uitgetrokken voor het 101-jarig bestaan. En we hebben eigenlijk het hele jaar door activiteiten. We zijn in april al begonnen met een sponsorloop. We hebben in mei al een bingo gehad met de senioren. Vorige week hebben we een reuniefeest gehad in Asteria. Dat was ook echt helemaal gezellig. We hebben dadelijk in september hebben we nog een kamp voor de jeugd en nog een wandeling voor de senioren. En we sluiten eigenlijk ons jubileumjaar af op 5 november in de Schouwburg hier in Venray. En dan hebben we in ieder geval 2 hele mooie voorstellingen, gaan we vanuit. Het wordt geen dans, het wordt wel echt turnen. Ja. Uiteindelijk wisten Alice Mater, Joris Donderwinkel en Mira Nabbe zich tot clubkampioen te kronen.